Wat zie je? Stelling is een beetje bijen tijd. Daar zijn zo aan die kant. Aan die andere kant. Ik wil zeker aan de andere kant. Moet ik gewoon niet die kant. Nee man, hij moet niet skopen nie man. Weet ik het? Ja, ik het twee staan. Als het goed is het punten, ik ga punten. Nee. Ik ga meer punten. Ik vind het een ver skoep daar. Het is 70. Die is ik die lijn. Ons mannen moeten niet storen. Ik neem af man, weet ik niet. Hij trekt mooi, hij trekt mooi, hij trekt. Als ik het niet... Nou, Dagbert, nou! Nou is die man op het moment. Dat is nou op het moment. Die kwam er, ja, die komt verder. Wie heeft gedaan ik ook iets inderdaad. Nou weet ik hier. Dat is niet goed voor mij, Artie. Oh, je kunt het gewoon niet. Wie zei altijd voor die kant? Weet ik niet, jij moet je... Dat is zeker echt. Ik ben hier terras. Dat is zeker echt. Waar kan je? Ik vind het is Albert